is vanmorgen de allereerste Bitcoin-automaat voorgesteld. De Bitcoin is een virtuele munteenheid waarvan de waarde wordt bepaald door vraag en aanbod. Maar hoe ziet zo'n automaat met virtueel geld er eigenlijk uit? Roel Monet, eens kijken. Morgen Tom. Een computerspel gekocht? Roeland en Andreas zijn believers van het eerste uur. Ze betalen hun computerspelletjes met bitcoins. Die komt dan op de €5. Even kijken. Zou dat 15 millibitcoin zijn, alsjeblieft? We kunnen daar een requestje voor maken, dat je dat gewoon kan scannen. Verkoper Tom Mestag aanvaardt betalingen in bitcoin omdat hij dat een democratisch systeem vindt. In plaats van één centrale bank die gewoon alles controleert, of dat de betalingen kloppen, is er nu eigenlijk het ganse netwerk. Dus iedereen die meewerkt met bitcoin controleert alle betalingen en op die manier zorgen we dat dat klopt. In zijn winkel in Gent staat de eerste bitcoin-automaat in België. Hij vraagt naar mijn adres, dat is een QR-code die op mijn toestel staat. Ik scan die even, voilà. Nu kent hij mijn adres en van zodra ik er geld in steek, dan wordt dat omgezet in bitcoins en zal dat op mijn toestel terechtkomen. De automaat is volgens voorstanders van de bitcoin de oplossing om de munt van zijn obscure reputatie af te helpen. Om het uit dat duistere wereldje een beetje te halen, proberen we het hier met een fysische machine, waarbij je echt naar een winkel gaat, een legale instantie. Stel dat er iets mis is, verschijnen ook onze contactgegevens. Dus er is altijd een onmiddellijk contact met de personen die daarachter zitten, achter dat systeem.